Ja, ik stond binnen bij Catherine Denton. Ze komt uit Woodside, Californië, Amerika. En we hebben het al 4 gereden. En dat is want dat is Scott, dat is haar man. Nou, ik begon met de Groemen. Heeft u gezegd van ik wil zelf ook rijden. En doe dat op een prima manier. Moest er eventjes overanticipatie? Ja, dat kan wel, want ik heb het uitgedacht. Even anders. Oppakken. Kijken waar dat ze doet. Tussen alweer rijden. Dan komen we hier naar boven naar het laatste stukje toe. Zo, dat is knap, hè? Want als er 4 foto's geweest, dat we daarna weer kunnen pakken. En die paarden gaan in